Op het Marijkepaad in Noordburgum is het tussen hele weken een kakofonie van timmerjen en zergen. Het dorp had van nou namelijk zijn eigen spiekerdorp. Het is een idee van Stichting Uw Stakkomst. Wij hebben een stukje groen gekocht. Dat hebben we puur die voor uzelf als belegging. En toen rond ik er met Sander heen. En zo zei ik tegen Sander van nou, ooit doen we wat voor de maatschappij. Dus dat waren de dachten we van, dan doen we iets voor de band. Omdat wij vinden dat er wel wat meer voor de band waar maar. En wij willen graag de band wat stimuleren. Meer boeten te bladjen en wat minder telefoongebruik. En dat doel is aardig slaggen. De eerste dag kwamen er al zo'n 50 bij een speaker in. Wie meisje een is en dan mij zwaar lagen en we zijn ook de tweede verdieping on het zaagje. Want ik hou van bouwen en ik hou van dingetjes in elkaar zetten. Hey, de wie kreeg een jongen die zei, nou famkes die kunnen net timmeren, die ken ik net zeggen. Wat vind je daarvan? Famkes ken ik gewoon zeggen, timmeren. Er komt een door in, daarom hebben we nog dit doen doen. Ik weet nou of er een puntdak of een platdak op komt. En dan komt er al je zeil, zodat de wet dicht is. Hoe toerhege kosten hoeft de organisatie gelukkig net in te zitten. Het houdt het sponsoren door bedrijven in omjouwing. Boppen dat had Stichting Uw Stakkomst een subsidie gekregen van de provincie voor bioverskaatprojecten. Wij zullen ecologische moestuin onderlezen. En dat houdt ik in dat er geen bestrijdingsmiddelen, dus nog beter als biologisch. Tevens een leer wij voor ouders zijn van hoe ze zelf een beetje eten meidje kennen wat 100% gezond is. Noordburgum en omkrieten moeten dus greener en natuurvriendelijker worden. En als toen de stichting leidt, krijgt het spiekerdorp op datzelfde stukje groen een permanent plak. Dat zullen de bern ook wel zitten, want die had de smaak aardig te pakken. Als laatste komt het dak, maar we proberen als laatste het deur te maken. En we doen dan het dak als laatste, want anders valt het dak. En zit zelfs nog onder timmeren of? Misschien wel. En dan krijg ik het druk houden.